Bijna iedereen denkt dat terugvallen en ontstekingen die je kunt zien op MRI-beelden de grootste oorzaken zijn voor handicap bij MS. Maar onderzoek heeft uitgewezen dat het helemaal niet klopt. Dat inzicht is superbelangrijk omdat de artsen vaak de ziekteactiviteit en het type MS, dus RMS, SPMS of PPMS, bepalen op basis van die terugvallen en vlekjes op de MRI-scan. En de medicijnen voor MS werden jarenlang speciaal ontwikkeld en getest om precies die relapses en MRI-plekjes te behandelen. Maar nu blijkt dat er iets anders is dat een veel groter aandeel heeft bij het ontstaan van handicap bij MS. En dat noemen ze PIRA. Dat staat voor Progression Independent of Relapse Activity. Wat dat is en hoe ze erachter zijn gekomen, dat ga ik uitleggen in dit filmpje. Ik ga je ook vertellen wat de gevolgen zijn van het inzicht, want kunnen we bijvoorbeeld stoppen met jaarlijks MRI-scan? En hebben we onze MS-medicijnen nog wel nodig? Dus blijf kijken tot het einde. Hoi, ik ben Bram Patel, ik ben wetenschapper en ik heb zelf MS. Omdat mensen met multiple sclerose te maken krijgen met een heleboel ingewikkelde informatie, heb ik Stichting MS in beeld opgericht. In videofilmpjes leggen we ingewikkelde dingen op een uitgebreide en toch begrijpelijke manier uit. Zo blijf je op de hoogte, maar hoef je geen lange teksten te lezen en kun je kijken, pauzeren en terugspoelen wanneer je maar wilt. Eind oktober 2022 was het jaarlijkse ACTRIMS-congres in Amsterdam. Een enorm congres met al 9000 deelnemers, 1700 abstracts en 200 sprekers die in parallele sessies hun nieuwste bevindingen toelichten. Ik vond het congres interessant, super leerzaam, maar ook wel overweldigend. Een maand later was ik bij dit congres en dat congres was lang niet zo groot, het had maar 450 deelnemers. En anders dan bij de ACTRIMS, waar voornamelijk jonge wetenschappers hun nieuwste resultaten presenteren, waren het hier voornamelijk gerenommeerde senior wetenschappers van over de hele wereld die het hadden over maar één onderwerp: progressieve MS. En in eerste instantie dacht ik dat het zou gaan over de 15% MS'ers die PPMS hadden. Misschien ook wel mensen die na een tijd RMS over waren gegaan naar de secundair progressieve fase. Maar al snel werd me duidelijk dat dit niet het geval was. Want de hoofdboodschap van het congres was dat progressie, onafhankelijk van relapses, van terugvallen, dus die PIRA, de belangrijkste oorzaak is van achteruitgang. En dat het op kan treden bij elke vorm van MS. Dus niet alleen bij zogenoemde progressieve MS, maar ook bij RMS. En zelfs al bij mensen met een CIS. Misschien herken je dit zelf wel. Je voelt dat je langzaam achteruit gaat, maar de neuroloog zegt dat de MRI en zijn neurologische onderzoekjes geen verschil laten zien met je laatste controle. Voor onderzoekers die in detail naar de hersenen van mensen met MS kijken, was het al best een hele tijd duidelijk dat MS meer is dan alleen lichte vlekjes op een MRI-scan of klinische terugvallen. Maar in de kliniek, zegt zich in de dagelijkse praktijk van een neuroloog in het ziekenhuis, is dat niet zo duidelijk. Pas in 2019 verscheen dit artikel over silent progression. Silent. Misschien voor neurologen die niet naar hun patiënten luisteren. Dat artikel dat werd opgevolgd door deze en daarna deze. Die 3 artikelen vertellen iets heel belangrijks. Het grootste deel van achteruitgang bij MS wordt niet veroorzaakt door terugvallen. Zelfs niet bij RMS. Ik zal uitleggen hoe ze tot die conclusie zijn gekomen. Stel, we hebben 2 MS-patiënten, Anna en Ben. En voor beide meten we een handicap over tijd. We beginnen onze meting hier en dat noemen we de baseline-meting. Dat is onze eerste meting. De handicapscore bij de start is 3 voor zowel Anna als Ben. Beide krijgen te maken met een terugval, een relapse. Anna die herstelt daar er deels van, maar houdt wel wat restschade over. Ben herstelde die relapse helemaal, zijn handicapscore is daarna weer 3. Maar hoewel er geen terugvallen meer heeft, gaat hij na een tijdje wel achteruit. In het geval van Anna noemen ze de extra handicap RAW,
relapse-associated worsening, ofwel achteruitgang die te maken heeft met een terugval. In het geval van Ben spreek je van PIRA, progression independent of relapse activity, ofwel achteruitgang die niet gerelateerd is aan een terugval. Oké, terug naar die 2 studies. De vraag die ze daar wilden beantwoorden was: welk deel van opgebouwde handicap bij MS wordt veroorzaakt door terugvallen en welk deel door iets anders? Ofwel, hoeveel opgebouwde handicap wordt veroorzaakt door RAW en hoe groot is het aandeel van PIRA? Het eerste artikel probeert die vraag te beantwoorden te kijken naar metingen die eerder zijn gedaan voor 2 grote klinische studies. En hoe zo'n klinische studie werkt heb ik uitgelegd in dit filmpje. En aan het einde van dat filmpje leg ik precies die studies uit die gebruikt worden in dat artikel. Het zijn namelijk de metingen van de studies waarin ze ocrelizumab, Ocrevus is dat, waarin ze die testen. 2 grote onafhankelijke studies waren dat en die heten OPERA 1 en OPERA 2. En samen bevatten die trials bijna 4000 studiepersonen. Omdat het klinische studies waren, zijn de metingen op dezelfde manier gedaan. Zijn de metingen regelmatig gedaan, volgens mij elke 12 weken. En de uitkomsten van die metingen zijn iedere keer nauwkeurig bijgehouden en opgeslagen. Die 3 dingen die zijn heel belangrijk. Het maakt namelijk dit soort nieuwe studies mogelijk zonder dat je al die metingen opnieuw hoeft te doen. Gelukkig wordt er steeds meer geïnvesteerd in initiatieven die het mogelijk maken om bestaande data uit studies te hergebruiken voor nieuw onderzoek. Dat is een van de belangrijkste doelen van de MSDA, de MS Data Alliance. Ik ben trots lid van hun adviesgroep, want ik vind wat ze doen echt heel belangrijk. De MSDA was trouwens de belangrijkste reden dat ik bij het congres in Italië was. Ze hadden namelijk 1 dag voor het congres een bijeenkomst. So welcome in the beautiful Vaveno in Italy. Today we will be reflecting on the topic of how great data and artificial intelligence can reveal progression in MS faster. Hun initiatieven zijn geweldig nuttig. Het gaat in de toekomst gegarandeerd leiden tot een boel belangrijke inzichten. Een apart filmpje over die MSDA staat ook nog op de planning. Dus abonneer je op dit kanaal als je dat niet wilt missen. En trouwens, als je toch op zoek gaat naar die subscribe-knop, klik dan ook even op de like-knop. Dat vind ik zelf leuk, maar het helpt ook meer mensen om deze filmpjes te vinden, omdat YouTube en Google ze dan vaker aanraden. Oké, laten we verder gaan. Stel nou dat je voor een boel studiepersonen metingen hebt, zoals we die hadden voor Anna en Ben. Dan kun je dus meten welke achteruitgang RAW en welke PIR is, tenminste, als je definieert hoe je dat bepaalt. Als je naar de grafiek van Anne kijkt, dan kun je zeggen dat RAW de handicap is die aanwezig blijft na een terugval. De onderzoekers zeggen verder dat als extra handicap optreedt 90 dagen na een relapse, dan noemen ze het PIRA. Hier, bij Ben, zat er tussen de terugval en zijn achteruitgang dus meer dan 90 dagen. Maar laten we eens kijken naar Claudia. Die heeft een combinatie van RAW en PIRA. Na de relapse blijft wat handicap over, dat is dus RAW, maar later treedt er ook nog PIRA op. Om die latere PIRA te kunnen meten, hebben de onderzoekers een rebaselining uitgevoerd tussen de 30 en 90 dagen na een relapse. Dat klinkt ingewikkeld en daar houden onderzoekers van, want daar voelen ze zich speciaal. Maar het is eigenlijk niks bijzonders. Dus we bepalen gewoon een tijdje na een terugval een nieuwe baseline-waarde. De waarde van het rode puntje. In het geval was die baseline 3 en nu 3,5 geworden. Met die regeltjes kun je dus het aandeel van RAW en PIRA gaan meten in je hele studiegroep. Zou je denken. Maar ja, hoe meet je de handicap bij MS? In dit filmpje vertelde ik al dat dat heel erg lastig is. Omdat dit een studie is die achteraf gedaan is, dus al op bestaande data, hebben de onderzoekers geen fancy nieuwe maat kunnen bedenken. Ze moesten namelijk maten gebruiken uit die originele OPERA trials.
En dat was voor de wetenschappers in de eerste instantie dramatisch. Iedere gerenommeerde onderzoeker die weet namelijk dat het allerbelangrijkste onderdeel van hun werk het bedenken is van een briljant acroniem. OPERA, RAW, PIRA, RMS, SPMS, IDSS. Allemaal prachtig. Maar ja, al die termen die bestonden al. Na lang denken hebben de onderzoekers een oplossing gevonden voor dit onwaarschijnlijk onoverkomelijke probleem. Onder het mom van het verbeteren van de matige maat EDSS hebben ze een combinatie gemaakt van verschillende metingen. En die combinatie had nog geen naam. Die combinatie noemen ze CDA. Nee, die naam is niet gebaseerd op een christendemocratische politieke partij in Nederland. CDA staat natuurlijk gewoon voor Confirmed Disability Accumulation. Dit zijn de criteria voor CDA. Weer een lijst met van die leuke acroniemen. Maar omdat je vanzelfsprekend als filmpje Hoe meet je MS meerdere malen volledig hebt gekeken, snap je ze natuurlijk allemaal meteen. Voor die enkeling die toch een beetje twijfelt, zal ik ze nog even doorlopen. Ze zeggen dat je CDA hebt als je EDSS blijvend is toegenomen. En die EDSS is een handicapschaal voor mensen met MS van 0, niks aan de hand, tot 10, dood door MS. En zoals ik in het vorige filmpje vertelde, heeft je EDSS wat tekortkomingen. En daarom maken ze onderscheid of je EDSS voor de studie lager of hoger was dan 5,5. Daarnaast zeggen ze dat je CDA hebt als je T25FW blijvend is toegenomen. Met tenminste 20%. En T25FW staat, zoals je natuurlijk weet, voor Time 20-Foot Walk. Eigenlijk gewoon een superkort looptestje dus. Ook heb je CDA als je 9 HPT-score 20% of meer slechter is geworden. En dat staat natuurlijk weer voor 9-hole backtest. Dat is een arm-handfunctietestje. Simpel gezegd dus, als je 1 of meer van die 3 dingen hebt, dan heb je dus CDA. En dat is dan geen getal, maar een simpel ja CDA of nee CDA. Dus terugkijken naar de patiënt in een studie kun je op een bepaald tijdstip zeggen of die CDA hebben of niet. Met die regeltjes van eerder kun je dan ook nog zeggen of die CDA RAW of PIRA was. De onderzoekers hebben de data van die OPERA-studies geanalyseerd en dit zijn hun bevindingen. En dan vragen mensen zich af waarom het voorbereiden van een filmpje zo lang duurt. Oké, laten we het dus rustig gaan bekijken. In die OPERA trials werd ocrelizumab vergeleken met interferon beta. We hebben dus 2 resultaten. Eén voor interferon beta, hier geef ik het aan met de kleur die het middel gevoelsmatig bij me opwekt. Poepbruin. En het andere figuur is voor ocrelizumab, Ocrevus, hier aangegeven in het vaak favoriete en soms overgewaardeerde Royal Blue. Laten we naar die laatste kijken, dat zijn de resultaten voor Ocrevus dus. Het gaat over 827 proefpersonen die in die OPERA-studie ocrelizumab hebben gehad. Daarvan hadden er 145 één of meer terugvallen tijdens de studieperiode. Dat is 17,5%. Tijdens de studieperiode hadden 167 mensen CDA 20,2%. Even tussendoor, dat betekent dat 80% dus niet voldeed aan die CDA-criteria en dus niet slechter waren geworden. En dat klinkt als veel, maar die studies liepen geloof ik ook maar 2 jaar. Trouwens ook nog mocht je afvragen waarom alles composite heet. Dat komt omdat het een samengestelde maat is. Weet je nog? De EDSS, de loop en die arm-handfunctietest. Allemaal samen. Composite. Wat de belangrijkste boodschap is, zijn die oranje en groene vakken. De aandelen van RAW en PIRA. Van de 167 mensen die achteruit zijn gegaan, dus CDA hadden,
hadden er 147 PIRA en maar 24 RAW. Voor de mensen die nog aandachtig kijken, punt 1, bravo. Punt 2, 147 plus 24 telt inderdaad niet op naar 167. En dat komt omdat 4 mensen, zowel RAW als PIRA hadden. In conclusie kun je dus zeggen dat voor ocrelizumab de achteruitgang voor 85% komt door PIRA en maar 15% door RAW. Voor interferon was er meer CDA en ook iets meer RAW, maar het aandeel van PIRA was nog steeds 80%. Dat is een onverwacht groot aandeel van PIRA van progressie onafhankelijk van terugvallen. Want die mensen in die OPERA-studies waren allemaal mensen met RRMS. Daarom is de conclusie van de auteurs ook dit. Ofwel, zelfs bij MS met terugvallen, RMS, wordt veruit het grootste deel van de achteruitgang veroorzaakt door een onderliggend progressief ziektebeloop dat onafhankelijk is van terugvallen. De auteurs vragen zich daarna af of de onderverdeling in RMS, SPMS en PPMS dan nog wel zin heeft. Tot zo'nzelfde conclusie komt iets later een nog veel grotere studie uitgevoerd op de No-MS database. En dat staat voor Novartis Oxford MS Database. En daarin zit de informatie van meer dan 27.000 MS-patiënten met een follow-up tijd van soms wel 15 jaar. En waar die OPERA trials alleen maar naar RMS-patiënten gekeken heeft die No-MS database ook veel SP- en PPMS-patiënten. Daarom hebben ze het resultaat voor die verschillende beloopsvormen kunnen uitrekenen. Trouwens hebben we het hier over CDW, Confirmed Disability Worsening, in plaats van CDA. Want ja, CDA was niet nieuw meer, dus moesten ze wel een nieuw acroniem gaan bedenken. Wat je ziet is dat PIRA zoals verwacht zorgt voor bijna alle achteruitgang bij PPMS. Daarom heet het ook primair progressieve MS. En wat ook geen verrassing is dat PIRA ook bij SPMS een grote rol speelt. Maar wat ook hier weer heel verrassend is het enorm grote aandeel van PIRA bij mensen met RMS. Hun conclusie is dus net als bij dat andere artikel dat het aandeel dat progressie heeft bij het veroorzaken van handicap en MS wordt onderschat. Ik zal het zo hebben over wat voor gevolgen dat allemaal heeft. Maar een logische vraag die meteen opkomt is: waarom komen ze daar nu pas achter? Je moet je bedenken dat een MS-neuroloog in het ziekenhuis voornamelijk 2 soorten mensen ziet. Namelijk mensen die komen omdat ze een vervelende acute terugval hebben. En mensen die komen voor een reguliere controle. Je kunt je afvragen waarom ze dat dan niet zien bij die tweede groep mensen. Mensen die komen voor een reguliere controle. De auteurs, zelf voornamelijk neurologen, geven er een aantal redenen voor. De testjes, metingen en gesprekken bij een normale afspraak met de neuroloog zijn heel anders dan de gestructureerde metingen bij een klinische studie. En waar zo'n meting voor een klinische studie elke paar maanden herhaald wordt, ziet de neuroloog de patiënten vaak maar 1 keer per jaar of zo. 2. Een verandering in de handicaps kan zo geleidelijk gaan dat de patiënt zelf niet eens duidelijk kan aangeven. En als laatste zeggen ze dat terugvallen onterecht gezien kunnen worden als een reden voor ziekteachteruitgang. Stel dat je een neuroloog maar 1 keer per jaar ziet en je hebt ergens in dat jaar een terugval gehad. Dan kun je, als je die afspraak hebt met de neuroloog, niet aangeven of die achteruitgang te maken had direct met die terugval of was later is ontstaan. Om dat onderscheid wel te kunnen maken zijn dus betere metingen nodig. Die wellicht ook vaker gedaan moeten worden. Misschien gaan apps zoals MS Sherpa daar een rol bij spelen. Maar dan nog, dan kun je afvragen wat je ermee kunt als je weet of achteruitgang naar RAW of PIRA is. En dat is natuurlijk de vraag, want wat nu? Moeten die termen RMS, SPMS en PPMS maar gewoon weg? Kan mijn favoriete model, dat zwemmodel, kan dat bij het Trofel? Is het laten maken van een MRI elk jaar, is dat wel nodig?
Betekent het dat mijn MS-medicijnen niet veel doen? Komen er nieuwe medicijnen die specifiek die PIRA gaan aanpakken? En wanneer komen die dan? En... Laten we beginnen met de vraag: moeten de termen RMS, SPMS en PPMS weg? 2 jaar geleden heb ik een filmpje over die beloopsvormen gemaakt. En dat is het best bekeken filmpje van ons kanaal, want iedereen met MS heeft te maken met die klassificatie. Op de eerste dag van het congres in Italië was er een discussiesessie over die beloopsvormen. Kevin Giovannoni die was voor MS te beschouwen als 1 ziekte en vond de termen CIS, RMS, SPMS en PPMS meer kwaad dan goed. Fred Lublin, de eerste auteur van het artikel waarin die beloopsvormen worden gedefinieerd, die gaf toe dat die onderverdeling niet gebaseerd is op de biologie van de ziekte, maar dat het een klinische omschrijving was. Hij noemde die onderverdeling waardevol, niet alleen voor de neuroloog, maar ook voor de patiënt zelf, omdat het een beschrijving geeft van de klinische observaties en dat het de patiënt houvast geeft. Maar ja, in zijn eigen artikel schrijft hij dat die klinische observaties van de neuroloog niet altijd best zijn. Na afloop van de presentaties werden aanwezigen gevraagd om ja of nee te antwoorden op de vraag of de termen SPMS, PPMS en RMS achterhaald waren. En 72% van de mensen was het met die stelling eens. De volgende dag was er een praatje van de EMA, het Europese Medicijnagentschap. En ik vroeg de mevrouw van de EMA of ze voor of tegen het afschaffen was van de termen. En zij zei dat het essentieel is om de medicatie te testen en ook beschikbaar te maken voor een bepaalde groep patiënten die daar baat bij hebben. Sommige medicijnen die werken namelijk heel erg goed voor RMS, maar niet zo goed voor PPMS. En aangezien er geen betere indeling voorhanden is, was er ervoor om die indeling te blijven gebruiken. Al met al kun je zeggen dat de onderverdeling in RMS, SPMS en PPMS die niet snel zal gaan verdwijnen. Maar dat het wel heel belangrijk is om je te beseffen dat die onderverdeling tussen relapsing MS en progressieve MS absoluut geen scherpe lijn is. En dat ook bij RMS de progressie een enorm aandeel heeft bij de opbouw van een handicap. Hoe zit het dan met het lekken in het webbandmodel waar ik zelf zo van houd? Klopt het dan niet meer? En helemaal biologisch correct is het zwembadmodel natuurlijk niet, maar het geeft nog steeds een waardevolle versimpeling. Ik ben fan van dat model en als je het niet kent, in dit filmpje leg ik het in 2 minuten uit. Het model kwam zelfs meerdere malen voorbij tijdens het congres. Het dalen van het zwembad komt overeen met progressie, met diffuse schade. En met het zwembadmodel dan kun je juist het idee van RAW en PIRA heel goed uitleggen. Is het onzin om elk jaar een MRI-scan te laten maken als die focale lesies toch niet zoveel bijdragen aan de achteruitgang? De onderzoeken laten zien dat de nieuwe plekjes op de MRI in de meeste gevallen niet direct gerelateerd zijn aan de opbouw van handicap. Maar dat wil niet zeggen dat die plekjes later niet voor problemen gaan zorgen. Want om met zwembadmodeltaal te spreken, ook al zitten die stalagmieten nu onder het wateroppervlak, ze kunnen voor problemen gaan zorgen als dat water gaat dalen. Ook wordt op zijn MRI naar andere dingen gekeken. Globaal wordt er gekeken of er atrofie, hersenkrimp zichtbaar is en of bestaande lesies gegroeid zijn. En dat zijn beide indicaties voor progressieve processen. Hoe zit het dan met medicatie? Kunnen de bestaande middelen in de prullenbak? Wat je hoort is dat DNT's goed zijn in het voorkomen van terugval en nieuwe plekjes op de MRI. Maar we hebben net gezien dat RAW slechts een heel klein deel van de achteruitgang verklaart. En tegen progressieve MS werken de medicijnen niet of nauwelijks toch? Over MS-medicatie hebben we ook een filmpje gemaakt.
En in dat filmpje vertel ik hoe belangrijk het is om zo vroeg mogelijk, zo effectief mogelijk te behandelen. Ik legde aan de hand van het lekkende zwembadmodel uit hoe dat komt. Alle huidige MS-medicijnen gaan nieuwe ontstekingen tegen. Is er al veel schade en is het dalen van het wateroppervlak het probleem, dan helpen die medicijnen niet goed. Vroegtijdig ingrijpen is wel heel nuttig. Dat inzicht werd ook tijdens de conferentie herhaald. Professor Lublin die stond stil bij de informatie uit de NOMS-database. En wat je kunt zien is dat er een groot verschil zit tussen hoe snel mensen zonder medicatie in EDS toenemen en hoeveel langzamer dat gaat bij mensen die wel een behandeling gebruiken. En dat verschil zal tegenwoordig waarschijnlijk nog veel groter zijn, omdat de medicijnen die we nu hebben veel beter werken. Professor Montalban stond stil bij deze grafiek. Die laat zien dat de kans om SPMS te krijgen met effectievere medicatie minder groot is dan bij minder effectievere middelen. In gedachten kun je dat idee doortrekken en dus aannemen dat de kans op latere progressie lager is bij het gebruik van medicatie. Samenvattend liet Bruce Cree dit figuur zien uit een artikel van eind 2020. Het figuur laat zien wat het natuurlijke beloop is van MS, dus zonder medicatie, en wat ze denken dat het beloop is bij vroegtijdige effectieve behandeling. Wat er overblijft na effectieve medicatie is die oranje lijn. Het zou mij trouwens niet verbazen als door effectieve medicatie de helling van die oranje lijn zou dalen. Dat is echter nog niet aangetoond en daarvoor zijn er langere, grootse studies nodig. De boodschap blijft dus dat vroegtijdig starten met effectieve medicatie erg nuttig is voor actieve MS. Maar het is duidelijk dat er medicatie nodig is om PIR aan te pakken. Tijdens de openingspresentatie vertelde professor Alan Thompson dat sinds kort op veel bredere manieren naar de mogelijke behandelingen van progressieve MS wordt gekeken. In dit figuur zie je staan wat er allemaal in de pijplijn zit en de kleuren geven aan hoe ver die studies zijn. De paarse zijn nog in de eerste fase, de blauwe in de tweede fase, maar dat zijn er ook best veel in de laatste fase, die gele. Wat daar opvalt zijn deze hier, de BTK-remmers. Daar ga ik binnenkort nog een filmpje over maken, want dat middel is veelbelovend en het komt best snel ter markt. En hier, ATA 188 trouwens ook, dat werkt op een hele andere manier dan al die bestaande middelen. Ook daar ga ik een filmpje over maken. Ook middelen die helpen bij de remyelinisatie zijn veelbelovend. Een filmpje daarover staat ook nog op de planning. Het wordt een druk jaar voor MS in beeld. Dus abonneer. Oké, afgezien van een effectief DMT en die mogelijke toekomstige behandelingen, is er nu al iets dat je kunt doen tegen PIR. Hè? Professor in neurorehabilitatie Peter Feestje had het over het bewezen nut van lichamelijke oefening, van sport. En later hoorden we ook dat cognitieve oefeningen positieve effecten hadden op het remmen van de progressie. Studies wijzen uit dat dat niet direct komt omdat je sterker wordt of dat je geheugen traint, maar omdat het proces zorgt dat je brein minder snel achteruit gaat en je lijf beter in staat is om ontstane schade, om die te repareren of daaromheen te gaan werken. Het idee is dat nog eerder starten met de juiste oefeningen nog nuttiger zou kunnen zijn. Dus geen rehabilitatie, maar prehabilitatie. Actief blijven, zowel lichamelijk als geestelijk, dat is iets wat iedereen nu al kan doen natuurlijk. Zonder dat we daarvoor klinische studies hoeven af te wachten. Oké, ik ga snel naar de fitness. Bedankt voor het kijken weer en tot de volgende keer. Doei!